écouter la bonne parole. Voor het goede nieuws. Et je sais que Dieu a mis quelque chose en elle. En ik weet dat de Heer iets in haar Sois seulement plaatst. branché au Saint-Esprit. Maar wees geconnecteerd Poussé met par haar l'Esprit de geest. Dieu, Gestuurd door de les hommes ont Heilige parlé de sa part. Geest. Et je crois en Mannen elle. van God spreken Je sais over qu'elle est poussée par le Saint-Esprit. En ik weet dat zij Ouvre seulement gestuurd les is door oreilles de Heilige spirituelles. Geest. Open Dieu veut te de dire geestelijke quelque oren. chose. En de Heer zal tegen u spreken. Maman, à toi le micro. Aan u het woord. Amen, amen, amen. Que Dieu nous bénisse. Boko vana na bino na kombo na Ik mag Yesu. plaatsnemen in de naam van Jezus. Amen. Amen. Fana se présenter. Ik ga mezelf voorstellen. Eko tombola libala te. Ik kom niet te huwelijk. Eko tombola bana te. Ik kom niet mijn kinderen verheffen. Eko tombola moto te. Ik kom niemand verheffen. Eko tombola moto Ik yo. kom alleen de persoon Wa verheffen rappeler nga na temps die mij marqué. heeft gewezen aan het Alobi na moment. nga na Romain Dat 8:30. hij gezegd in Romeinen Ki abenga 8, nga. 30 dat hij mij heeft geroepen. Atinda nga. Dat hij mij heeft Pe gezonden. aglorifia nga. Amen. Yende na eko tombola na premi En dalelo. met hem kom Amen. ik verheffen vandaag. Bien aimé na bote ya boete. Geliefde, ik zal niet zomaar Sans kunnen que na prediken remercier ba serviteur nous baza awa. zonder dat ik alle dienstknechten kan danken die Na er ba zijn. servante de Dieu. En de dienstknechten Na van God libota na Nzambe en mobimba. het gezin van God. Vraiment naza reconnaissant ya komona Ik papa herken na nga le passé Chabani om mijn vader te ici. zien, Pastor Po naza Shabani, moko pe ya Maastricht. waarvan ik deel ben in Maastricht. Esengo na nga makasi ezali ya komona Maar- le docteur Richard Maar blijdschap baza is- président ba pasteur. Ook om te zien, om Dr. Richard hier te zien. Eloko na koyebisa bino Wat ik u zal zeggen, na telemi au temps marqué. ik sta op een aangewezen Mais moment. naza moko ya réveil ya Hollande. Maar ik ben Amen. er een van de opwekking van Holland. L'église oyo kati na Brabant ebandi na ndako na nga De gemeentes in Brabant Nanzela zijn in ons Dr. huis Richard. begonnen door Dr. Richard. aza moto oyo akotisi réveil kati na En Hollande. hij is een persoon die Amen. opwekking Esi heeft boko gebracht. betele maboko te. Zou ik kunnen applaudisseren voor hem? Merci docteur Richard. Dank u wel. Merci pasteur Chabani Dank u wel, Pastor Shabani. parce que c'est mon frère ça. Omdat het mijn broer Ye is pas a coach na nga. en Amen. is ook een coach van mij. Betele maboko. Laten we applaudisseren voor hem. Na sengi merci na basai na Nzambe nyonso kati esiko na Dank alle kokontate dienstknechten après. van God die hier binnen zijn. Mais eloko na koyebisa bino au temps Maar marqué. wat ik u ga zeggen op het aangewezen tijd, Nazobenga apôtre Jonas. dan vraag ik apostel Jonas, Avant na teya na osenga ya prier mpo na nga mpo na voordat nini. ik ga bidden of ga spreken met hem om te bidden van mij. Want op de Esi papa aangewezen tijd nazoya heb ik gezegd, vader ik kom, mpo bafiche nazwi te mpo natelema de want ik heb nog geen flyers en ik moet deze week al semaine staan. prochaine nazwi bafiche te Want als ik geen flyers heb, ekosala eloko te. dan zal het niets doen. Bien aimé Maar geliefde, nakomaki liboso na église ya monam parce que monam etikelanga ik cher. was in het gemeente van Monam Ntango nazokota en ze hebben mij het altaar gegeven en toen ik sprak, bazobengaka binnenkwam, eteya toen zei ze dat ik moest spreken. ayepa na nga alobi mama natikeli o Hij cher zei, moeder, hier is het altaar. nakomi voor u." olenga En ik was aan het beven. na balola bible nazomona eloko na osala En te ik zag niet in de Bijbel wat ik moest doen. abime natie yo en direct Maar ik heb gezegd dat ik heb jou Ateki nga daar geplaatst. En hij had me daar papa geplaatst. Jonas etanke Papa prophète Jonas, als atanke profeet, apôtre apostel, nafukami mpona kobanda na knielen, temps marqué om te beginnen op de verotela mpona aangewezen mosala tijd. mosala Omdat we apôtre staan parce op que het tu vas woord laisser la dat we chair doen. Omdat u mij de altaar hebt gegeven, geef ik u een microfoon. Halleluja. Amen. Amen. Biso nyonso tokoki kotelema. We mogen alle op gaan staan. Amen, amen. Amen. Mokolo bilanga eza Nzambe. De Heer van de Oost is God. Bible lobi De Bijbel zegt, la moisson est grande. de mensen zijn veel. Amen. Het werk is veel. Basali moko. Maar er zijn weinig arbeiders. Mosala eza monene na Het werk is groot. tokoki koaccomplir mosala na esprit ya égoïsme En we te. kunnen niet met egoïsme het werk volbrengen. Tozali équipe We zijn één team oyo Nzambe aponi na se na moi die de Heer heeft gekozen. mpona ye moko d'abord Nzambe ase glorifie. Want zodat de Heer verheerlijk kan worden. ekolakisa bato nzela En om de mensen de weg te laten zien esengeli ya bomoi na seko. die er voor is in deze leven. Bible lobi nous sommes des ouvriers elongo na Nzambe. De Bijbel zegt wij zijn werkers samen met God. Amen. Amen. Alors je crois que c'est le Saint-Esprit Dus ik geloof dat het de Heilige Geest is qui a permis apesaki die nzela heeft toegestaan
pour que maman Zodat a passé par Dat ze- Aleka, Nanzela, Oya, Armée. zodat ze door die weg is gegaan. Et ensemble, avec l'ensemble, En samen met de gemeenschap l'altitude moko, il y a humilité et amour, en met de houding van nederigheid en liefde lèvons nos mains. zullen wij onze handen verheffen. Amen, amen. Amen. Bissonnons sur de cœur. Wij samen in onze hart Demandons, Seigneur, vragen aan de Heer d'accompagner sa servante. om haar dienstknecht te begeleiden. Oublie ce que toi tu es. Vergeet wat je bent. Oublie tes années. Vergeet jouw jaren. Amen, amen, amen. Amen. Il y a des ouvriers du temps du soir Want er zijn werken van vandaag, que Dieu van de ochtend, a dans posa. waar God die ze nodig heeft. Le temps, De tijd c'est lui-même Dieu is God zelf, qui n'est pas dans le temps. die niet in de tijd is. C'est nous qui sommes dans le temps. Want wij zijn in de tijd. C'est pour cela. En daarom, Lokola peuple en Zambé, Als- tombons pas beaucoup. volk van God, heffen we onze handen op. Père, Vader, dans l'autorité du nom de Jésus, met de autoriteit in de naam van Jezus. qui suis-je? Nazanan, Wie ben ik? Zambé pour élever ma voix. Vader, om mijn stem te verheffen. Seigneur, je te prie pour te na trouver grâce na mission. Vader, ik bid dat ik de gunst mag vinden in uw ogen. Selon la promesse que tu m'as dit, Aangaande de belofte die u mij vertelt. fils, Zoon, tu prieras pour beaucoup. Okosambela pona basali na u ngai. zult voor vele dienstknechten van mij bidden. J'enverrai aussi la kotinda basali na ngai. Ik zal ook mijn dienstknechten zenden. Prie Bid avec amour met liefde et avec humilité. en met nederigheid. Seigneur, maintenant que je prie que le Seigneur sache, Heer, nu bid ik dat deze wijsheid, Nzambe na se na mabele, Heer, onder in de aarde, que ta servante, dat uw dienstknecht, elle a reconnu dat ze heeft herkend que je suis un instrument ou esclave inutile entre les dat mains. ik een dienstknecht ben in de handen van de Heer. Et Seigneur, elle a compris En Heer, ze heeft begrepen qu'on peut travailler qu'en équipe. dat we kunnen samenwerken als een team. Père juste, Vader, rechtvaardige Vader, je demande, Seigneur, tes faveurs. ik vraag de gunst van uw Heer. Nzambe na kati ya vie ya servante na yo. Vader, in het leven van uw dienstknecht, Seigneur, na kati na mosala oyo bengeli. in het werk waarin u haar hebt geroepen, Nous voyons, Seigneur, le présent. zien wij de tegenwoordigheid. Et Père, toujours penser pour la future. En we zien het heden en we kijken in de toekomst. Mais na kati ya maloba na yo Nzambe. Maar in uw woord, Heer, Présent na biso na future ezali passé na yo. is onze heden en onze toekomst uw verleden. Car tu es un Dieu qui sait, Want u bent een God die weet, qui voit, die ziet qui connaît. en die weet. Oyebaki en ces jours U wist al dat op deze dag, que Seigneur, tu lèverais ma voix. dat u mijn stem zal laten verheffen. Nzambe pour prier pour ta Om servante. te bidden voor uw dienstknecht. Seigneur, ce qui n'était pas prévu dans mon agenda. God, dat wat niet in mijn agenda stond. Mais je crois que dans ton agenda, Maar tu as prévu cela. ik geloof dat het in uw agenda wel staat. Et Seigneur, tout ce que tu fais, En God, alles wat u doet, tu le fais bien. dat doet u goed. Si tu as permis, Seigneur, ce moment, Als u deze moment heeft toegestaan, tu sais pourquoi. dan weet u waarom. Père juste, Rechtvaardige Vader, il a trouvé grâce dans la cause que tu as permis ce moment. gunst vinden in de dingen die u heeft toegestaan. Selon grandeur de ton amour, Vanwege de grootheid van uw liefde. Nzambe accorder toutes sortes de faveurs Dat God elke liefde zal afin toebrengen. que ta fille Met uw dochter. asala malamu Dat mosala na yo. haar werken goed zal doen. Père, selon ce qui a été dit ici par ton serviteur, Vader, alles wat hier is gesproken door uw dienstknecht. Almighty Lord Jesus, Machtige God, je te prie, ik bid tot u. Seigneur, tiens-la, Heer, hou haar vast. accompagne-la. Begeleid haar. Dieu, par ton esprit, Met uw geest. je demande un cœur Door uw grand, geest vraag ik een grote un hart. cœur d'amour, Een groot van un liefde. cœur d'humilité, Een hart van un nederigheid. cœur de Een persévérance, hart van un cœur de voortdurendheid. détermination. Een hart van vastberadenheid. Machtige God, ik weet Les hommes, le monde, Seigneur, dat de mensen in de wereld, Bajija, dat ze altijd les gens se veroordelen. sont mis à la place de Dieu Mensen hebben zich op de plek van pour God la gezet disqualifier. om haar te vaak te Mais toi, disqualificeren. Dieu, Maar u, God, qui prends, Seigneur, des choses inutiles dans ce monde, dat u dat nutteloze dingen van et tu deze les wereld doet. valorises, En u geeft Seigneur, het waarde, Heer. sans regarder l'état des gens. Zonder te kijken naar de gesteldheid van de Aujourd'hui, dans mensen. le nom de Jésus, Vandaag in de naam van Jezus. Seigneur, que le monde sache
Dat de wijsheid. Que Père, tu as mis encore, Seigneur, un instrument mon à part. Dat je hier een instrument hebt geplaatst. Pour que les âmes soient gagnées. Dat de zielen gewonnen Pour zullen que worden. les âmes soient sauvées. Dat de zielen gered Pour zullen que zijn. l'enfer soit Dat dépeuplé. de hel verminderd zal Mighty worden. Lord Jesus. Machtige God. Je prie, Père Ik éternel, bid, Heer Heilige Vader. que toutes les faveurs, Dat alle gunst. Seigneur, qu'elle n'échoue jamais. Dat het niet zal ophouden. Comme serviteur nous a parlé. Want uw dienstknecht heeft tot ons Seigneur, on gesproken. n'a jamais échoué avec Dieu. Maar we hebben nooit gefaald met God. Toi, Dieu, Uw God. notre Père, Onze qui Vader. nous aime. Die van ons houdt. Viens, Seigneur, Kom Heer. ça me la secourir. En ik bevestig. Ça me sicanio, ça se sentait qu'une En instabilité. ik verzeker alles Dat wat le stabiel was. doute. In Ça twijfel. me n'a pas peur. Vader, met angst. Avec les paroles méchantes des Met hommes. kwade woorden Lorsque van toutes mensen. ces paroles, Père, Dat elke woord, Heer. que les calibosos, Seigneur, y a venir ou de ce travail, Voor deze werk kon komen. soit banni dans l'autorité Dat het du nom de verbannen is Jésus in de autoriteit in et de naam van annulé dans le Jezus. sang En précieux de geannuleerd Jésus. in de tegenwoordigheid van de Heer. Maintenant, Père, Nu, o Heer. lorsque maintenant c'est que toi tu as tracé, Dat wat u heeft Seigneur, gebracht. que ce départ, Dat het weg zal ça gaan. me tamboula dans Dat is op die pad zullen ça wandelen. me laisse qu'à le Père éternel Laat haar gaan, Heer. jusqu'à la fin. Tot het einde. Jusqu'à la fin. Tot het einde. Et Seigneur, Mijn Heer, bénis-la. zegen haar. Bénis nous soit pour ça. Zegen alles wat ze zal doen. Seigneur, maintenant je te prie que tu puisses, Seigneur, la rendre. Dat u haar zult geven. Ça me fort. Dat u haar kracht zult Là, geven. mon facile Dat u een taal zult geven. d'interpréter, Seigneur, ma pensée en ta vie. Simpel een taal geven om te interpreteren. Elke woord van u waar Au nom staat. puissant de In Jésus. de machtige naam van God. Seigneur, comme je prie, Heer, zoals ik bid. ça me libère à peuple, Voor het volk, o Heer. bonsoir ma serviteur, Voor de dienstknecht, o Heer. bonsoir ma ange, Voor de engelen, o Heer. Dieu fidèle, Trouwe God. c'est pas puisque je prie, Het is niet omdat ik mais bid. Père, puisque toi tu as déjà prédestiné Maar het des is omdat choses u dit al dans sa hebt vie. voorbestemd grote dingen in haar leven. Et Père, je viens que de confirmer ce que tu En as Heer, dit. ik kom bevestigen dat wat u heeft gezegd. Ça m'a servir Dat ze zal à dienen. avancer Vooruit zal à gaan. l'au-delà de ce que nous Dat sommes, zal doen wat ze ce zullen. que le monde, Wat de wereld. ça me revient sur ma carte qui va limite, Alles die ze haar limiet c'est hebben limite geplaatst. et le temps. Dat die de limieten zullen ophouden. Maintenant, Père éternel, qu'elle avance. Nu dat ze vooruit zal gaan, Qu'elle Heer. avance. Dat ze vooruit Qu'elle gaat. avance. Dat ze vooruit Qu'elle gaat. avance. Dat ze vooruit Qu'elle gaat. avance. Dat ze vooruit gaat. Qu'elle avance dans Dat le ze vooruit gaat. Au nom puissant de In de Jésus. machtige naam van Jezus Christus. Sois béni. Wees gezegend. Sois béni. Wees gezegend. Sois béni. Wees gezegend. Sois béni. Wees Sois gezegend. béni encore. Wees nogmaals In gezegend. Jesus' name. In Jezus' naam. Merci, cher Saint-Esprit. Dank u, geliefde Heilige Geest. Glorifie Jésus. Verheerlijk God. Père, Vader, honore ton Fils. eer uw kind. Au nom de Jésus. In de naam van Jezus. Amen. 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 Hij is goed. Vraiment, eza facilité côté ya liboso. Het is niet makkelijk om hiervoor te Ya staan. bakulutu. Amen. Amen. Om voor de ouderen. Mais autant marqué, Maar op de aangewezen moment nga nazoteya. zal ik spreken. Amen. Liboso mama Daniel, Voor mama Daniel ya facilité. is het niet makkelijk. Liboso ya ba docteur, Voor de dokters eza is het facilité. niet makkelijk. Mais na yeko sabino, Maar ik kom je zeggen, le temps marqué, moi j'ai vu le temps marqué. ik Amen. leef in de aangewezen tijd. J'ai vu le temps marqué. Ik leef in de aangewezen tijd. Au temps marqué, moi je suis debout. Op de aangewezen tijd sta ik Pour la côté à liloba ensemble. om het woord van God te verkondigen, geliefde. Au temps marqué, Op de aangewezen tijd nazala posa. wil ik Quand ya Satan a échoué. dat de Amen. plannen van de duivel zal vernietigd Au worden. temps marqué, Op de aangewezen tijd nana posa batu. heb ik een verlangen Bazong sa mitema na bango epai ya dat mensen weer hun harten teruggeven aan de Heer. eza na bato ebele. Er zijn vele mensen Barate temps marqué na bango. die de aangewezen tijd hebben Kote gemist. mitema na bango. Omdat hun harten, Batiango na basali na die hebben Nzambe. zich geplaatst in de dienstknechten Mitema van de na Heer. bango. Hun harten, Batiango na mibali. die hebben ze in mannen geplaatst. Mitema na bango. Hun harten, Batiango na mokili. die hebben ze in de wereld Mais posa geplaatst. na temps marqué. Maar om in de aangewezen tijd te zijn, Motema na epai na Nzambe. moet u je hart aan de Heer geven. Naye koyebisa yo. Ik kom u vertellen, Qui est le temps marqué? wat is de Le aangewezen temps tijd? marqué, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. De aangewezen tijd is Jezus Christus van Nazareth. Hij is de aangewezen tijd. Po babanda tango, Voordat je tijd begint, tango Yesu abotamaki. toen Jezus geboren was, Balobi avant Jésus et après Jésus-Christ. ze hebben gezegd voor Jezus Tango en Yesu na Jezus. abotamaki te, tango ezalaki te. Toen Jezus geboren was, was er geen Yesu tijd. azali tango, bien-aimé. Want Jezus is de tijd. Il est le temps. Hij is de tijd.
De papa lobaki. Zoals de papa heeft gezegd. Ye azaka libanda tango te, Dat hij azaka retard te. niet te laat is of Parce te que vroeg. ye moko azali tango, amen. Want hij is de tijd. Il est le temps. Hij is de tijd. Yango ngana so vivre temps marqué na. Daarom leef ik in mijn aangewezen tijd. Bien-aimé, Geliefde, pourquoi on vivre temps om marqué? in de aangewezen tijd te kunnen leven, Il fait là on la vie à masumo, bien-aimé. dan moet je uit het leven gaan van zonde. Muto so vivre la vie à masumo. Hij die leeft in de zonde, Ako vivre ata mokolo bako temps marqué na ye die te. zal nooit zijn aangewezen moment zien. Moto ako vivre temps marqué. Zij die leven in de aangewezen tijd, Yesu Masiya za mobala libanda. dan is het voor nodig dat Jezus Christus uw man is van het huwelijk. Soki Yesu za mobala libanda na yo te. Als Jezus niet uw man is in het huwelijk, Okotika na ko vivre temps marqué te. dan zult u niet in de aangewezen tijd willen leven. C'est pour cela moi j'ai choisi Jésus. En daarom kies ik voor Jezus. Zeg dat jij ook voor Jezus hebt gekozen. Want hij is goed. Alléluia. Halleluja. Il est le temps marqué. Hij is de aangewezen tijd. U ziet mij toch? Ik leef een tijd. Op de aangewezen tijd sta ik. Niemand kan me aanraken. Want Jezus heeft mij laten opstaan. Hij heeft gezegd dat ik moet gaan om het goede nieuws te verkondigen. Dan moet ik gaan om van hun dienstknechten van God te maken. Il m'a dit, il m'a glorifié. Hij heeft gezegd dat mij verheerlijkt. Ik zeg, waar ik ook ga, niemand vraagt me op te spreken of te altijd. Maar hij heeft mij bevestigd in Afrika. Hij zegt, ik heb je gezonden, maar wat doe je? Ik heb je geroepen, wat doe je? Ik heb je verheerlijkt, maar wat doe je? Maar hij zegt, op de aangewezen tijd moet je opstaan en het goede nieuws gaan verkondigen. Geliefde, ik vertel u, om in die aangewezen tijd in te kunnen gaan, is het voor nodig dat, geliefde, dat je leven verandert. Vele mensen, we hebben alleen maar onze benen bekeerd, maar we hebben onze harten niet bekeerd. Want God die wil onze hart hebben. Want de hart is het domein van God. Want hij wil je hart hebben. We hebben onze harten gegeven naar de dingen in de wereld. Wat ijdelheid en ijdelheden is. Geliefd, als u zelf zo geeft, weet dan niet dat u niet in uw aangewezen tijd zult leven. Om in die aangewezen tijd te leven. Halleluja. Dan moet u in reinheid wandelen. Seigneur, merci. Heer, dank u. Want u heeft mij laten staan hier voor uw dienstknechten. Meneer, dat ik zal neerdalen. En dat u zult opstijgen in mijn leven. Heilige Geest, ik kom niet spreken. Maar de Bijbel zegt, door de Heilige Geest zullen mensen van u spreken. Dat ik u een vat van u zal zijn. Dat mijn vlees zal sterven. Dat mijn mens zal sterven. Maar dat u zal spreken. Amen. Amen. Sans plus tarder, We gaan lezen in Jesaja 55 vers 7. C'est sur une montagne haute et élevée Amen. que tu dresses ta couche. Amen. C'est aussi là que tu montes pour offrir des sacrifices. Ésaïe 55. Oui, pardon, excusez-moi. Amen. Que le méchant abandonne sa voie De goddeloze verlaten zijn weg. et l'homme de rien ses pensées. En de ongerechtige man zijn gedachten. Qu'il retourne à En l'Éternel, hij bekeren zich tot de Heer. qui aura compassion de lui. Dan zal hij zich over hem ontfermen. À notre Dieu, En tot onze God. qui pardonne Want hij vergeeft. abondamment. Veelvuldig. Amen. Amen. Dus mijn La titel repentance is de et bekering le renouvellement en het et vernieuwen. l'alliance avec Dieu. Amen. Halleluja. Van je verbond met God. God zegt hier in Jesaja. Hij zegt, jullie mensen, dus kwade mensen, haal alle kwade gedachten weg.
Alors que les méchants Amen. abandonnent sa voie Amen. et l'homme iniquité ses pensées, qui retourne à l'Éternel, qui aura pitié de lui, à notre Dieu qui ne se laisse pas de pardonner. Amen. Amen. Azolo babiso bato mabe. Hij zegt wij. Tolongo na voie oya mabe. Wij mensen van ongerechtigheid, dat wij onze kwalijke gedachten dat onze kwalijke gedachten weg moeten halen. Geliefde, God wil dat wij weggaan in het kwade en dat we terugkeren in het goede. Want zij die leven in ongerechtigheid zal niet zijn aangewezen tijd leven. Daarom roept God u vandaag. Laat alle slechte gedachten weggaan uit je. Heel veel mensen hebben allerlei verschillende gedachten in hun hoofd. Ze hebben allerlei verschillende gedachten in hun hoofd. Maar God zegt tegen u, vandaag, dan moet u je hart weer teruggeven aan God. Dat we al het kwade moeten verlaten. Zij die niet met God wandelen, die zal niet in zijn aangewezen tijd leven. God noemt ons de goddeloze, de ongerechtige. Dat wat hij voor ons heeft gedaan. Tot nu begrijpen we nog niet dat God van ons houdt, vanaf de mensheid. God begrijpt niet dat de liefde in ons, van hem, onze hele leven doen wij in de kwade dingen. En we vernietigen het werk dat God heeft gedaan op de we verpesten het werk van het kruis. Maar vandaag zegt God tegen u en mij dat we elke kwade gedachte weg moeten halen. En dat we moeten ophouden met het doen van het kwade. En dat we weer het goede moeten gaan doen. Want hij is klaar om ons te vergeven. Amen. Amen. Om in jouw aangewezen tijd te leven, moet je vergeving van God ontvangen. Hij die geen vergeving heeft ontvangen van God, zal niet in de aangewezen tijd leven. Zij die wandelen in zonde, leef je in de hoererij, nog steeds heb je tegenoverspel, nog steeds stil je in winkels, tot op de dag van vandaag haat je elkaar. En wij de dienstknechten van God. De liefde is opgehouden in ons. Tussen ons hebben we haat naar elkaar. We hebben gedaan alsof het werk van ons is. Maar God zegt op die werk is van één persoon. We zijn naam is tijd. Want hij is gestorven voor jou en mij. En hij vraagt ons vandaag dat we één zijn. En dat we liefde in ons samenbrengen. En dan zal hij ons vergeven. Dan zal hij ons een vergeving geven. Dan zal hij ons vergeven. Maar dat moeten we liefde naar binnen halen. Dat er eenheid binnen ons komt. Want op de aangewezen tijd zegt de Heer tegen mij dat we alles de hele tijd in ons weg moeten halen. Hij wil dat we eenheid hebben. Maar dat is de tijd wanneer iets zal gebeuren in uw leven. God komt niet daar waar zonde is. Hij komt niet daar zitten om zijn werk te doen. Daarom zie je dat gemeentes uitdrogen. Want God ziet zijn liefde niet in ons. God ziet dat we naar de gemeente gaan. Maar in ons is hij er niet. Hij is er niet. Daarom zegt hij op de aangewezen tijd. Geef je hart weer terug aan de Heer. Zorg dat je weer een relatie hebt met de Heer. De Heer waar we mee zijn begonnen. Dat we met hem zullen volhouden tot het einde. Hij kijkt niet naar het begin, maar hij kijkt naar het einde. Aan het eind zijn mensen hoogmoedig geworden. En God zegt tegen jou en mij dat we weer terug zullen keren bij hem en dat we het kwade moeten verlaten. Geliefde, om in uw aangewezen tijd te leven. Gaan we in 1 Samuel 1 vers 4 tot 5 lezen. 1 Samuel chapitre
1 Samuel, le verset 4 jusqu'au verset 5. 1 Samuel, oui. Les jours où Elkana offrait son sacrifice, il donnait des portions à Pénina, sa femme, et à tout le fils et à toutes les filles qu'il avait d'elle. Mais il donnait à Anne une portion double, car il aimait Anne, que l'Éternel avait rendue stérile. Wanneer de dag aanbrak dat Elkana offerde, gaf hij aan zijn vrouw Penina en aan al haar zonen en dochters ieder een deel. Maar aan Hanna gaf hij een dubbele deel, want hij had Hanna lief, hoewel de Heere haar moederschoot toegesloten had. Amen. Toebi histoire o bien. We kennen dit verhaal goed. Histoire oyo. Dit verhaal van Hanna. Azaki mwasi ya Elkana. Ze was de vrouw van Elkana. Bien aimé ato tangi balobike. En hier lezen we en ze zeggen. Tango Elkana baneko pesa. Toen Elkana aan het offeren was. Mwasi na ye pena bana na ye. Aan zijn vrouw en zijn kinderen, zijn zonen. Abaneko pesa ane double portion. Gaf hij Hanna altijd dubbele. Tala. Nzambe tango apesa kabiso Wanneer God iets aan ons geeft, apesa kabiso double portion. geeft ons altijd een dubbele deel. Apesa kabiso double Hij portion. geeft ons een dubbele deel. Poso ko tangi babike paske alingaki an. Omdat hij van Hanna lief had. Bibele bini. Tango nzambe alingaki mokila saki nini. Toen Apesa ki God mwana Yesu Masiya. de wereld lief had, wat deed hij? Hij gaf zijn zoon Jezus Christus. An. Hanna. Malgré bolingo wana bien aimé so tangi to tango sima. Ondanks de liefde. Malgré bolingo wana bazako linga ye. Ondanks de liefde dat ze zoveel van haar hielden. Kati na azalaki na kimia te In bien haar had aimé. ze geen rust geliefde. Kati na ye azalaki komona no ato pesi nga bolingo. In haar zag ze ook al geef je mij Mais liefde. nazangi eloko moko nazangi Maar mwana. ik mis Amen. iets. Ik mis een kind. Toyebi te po ani nzambe akomisaki stérile. We weten niet waarom God haar moederschoot had gesloten. Mais bolingo ya nzambe ezalaki kati na ye Maar bien de liefde aimé. van God was in haar geliefde. Nazoyebisa yo na nga bien Ik aimé. zeg tegen u en mij. Ata ozangi mobali. Ook al heeft u geen man. Ata ozangi bana. Ook al heeft u geen kinderen. Ata ozangi Ook al papier. heeft u geen papier. Ata ozangi seke eloko nini. Ook al om Nazoyebisa yo. Ik zeg tegen u. Jésus t'aime. Jezus houdt van u. Yesu alingaka yo. Jezus houdt van u. Na kati ya bolingo ye apesaka yo mbala ebele mbala mibale. In zijn liefde geeft hij jou het dubbele. Me nayebi ke motema no elelaka. Maar ik weet dat je hart uithuilt. Me nazoyebisa yo. Maar ik zeg tot u. Otan marke po okisa tan marke na Op yo. de aangewezen tijd. Esengeli Dat vergt osopa motema no epai na dat uw nzambe. hart zult uitstorten tot de Heer. Esengeli osopa motema na yo. Het vergt voor u dat uw hart Po uitstort. motema eza domaine ya nzambe bien Want uw hart is aimé. het domein van God, Il faut geliefde. sopa ngo po ya talaka na kati bien Je aimé. moet het uitstorten, want hij kijkt van binnen. Totanga na moke po to comprendre ngo bien. Laat ons nogmaals lezen om het goed te Soki begrijpen. tokotanga bana 8 10. Als we kunnen lezen, 1 Samuel van 8, Amen. 10. Nous sommes au 8e verset jusqu'au 10e verset du premier chapitre du premier livre de Samuel. Elkana, son mari, lui disait, Anne, pourquoi pleures-tu et ne manges-tu pas? Pourquoi ton cœur est-il attristé? Est-ce que je ne vaux pas pour toi mieux que 10 fils? Anne s'éleva après que l'on eut mangé et bu à Silo. Le sacrificateur Élie était assis sur un siège, près de l'un des poteaux du temple de l'Éternel. Et l'amertume dans l'âme, elle pria l'Éternel et versa de pleurs. Amen. Amen. En haar man, Elkana, zeide tot haar: Totangi po to comprendre li solo. waarom weent gij niet en waarom eet gij niet? Waarom zijt gij zo verdrietig gestemd? Ben ik niet? Mobali na ye amoni azolela. Haar man zag dat ze aan het huilen was. Ana aza kolela bien En aimé. Hanna huilde. Atuni ozolela mpo na En nini? Elkana zei: waarom huil je? Ese nga na bongi te koleka ata bana 10. Ben ik niet meer waard dan 10 zonen? Me maloba bolingo o mobali aza koyebisa ye. En zelfs dat het woord van liefde die Bien haar aimé man haar eza gaf, kopesa kimia te. geliefde, het gaf haar geen troost. Ana yebaki. En want Hanna wist, Esengeli naluka nzambe na ik zeg profondeur. ervoor dat ik God zoek in het Bien aimé diepte. Ana akendeki na temple. En Hanna ging naar de tempel. Ntango akomi na En temple toen lo ze bien in de aimé. tempel kwam, Akamati asopi motema toen na stopte ze ye. haar hart uit. Babiso ame na ye. Haar hart stopte Kati ze na uit. ame bisika basentima En in evandaka. haar geest waar de Kati na ame genot zit. bisika mabebimaka. In haar geest waar al het kwaad uitkomt. Bisika bapensa In haar
haar geest al waar als kwalijke gedachten uitkomen. Zei, ik moet mijn vlees geven. Voor God. Weet je wat ze zei? Ik heb een man van iemand genomen. Vergeef mij, Heer. Ik heb iemand gedood. Ik haat mijn naaste, vergeef mij. Ik lief, vergeef God, vergeef mij. Ik hou niet van het goede van mensen. Vergeef mij, God. Hanna stopt haar hart uit. En God wil ons naar bekeren en ons kwaad uitspreekt tot hem. Niet voor de mens, maar voor de Heer. Als je hart niet uitstopt door de Heer, dan zal de aangewezen tijd niet geschieden in uw leven. Het zal niet geschieden. Want Hanna wist. Want ze zei zijn vrouw. Want zij was dus een tweede vrouw. Dus ze was een man van iemand. En ze zei nee. Misschien heb ik bijna geen kinderen omdat ik al zwangerschappen heb weggehaald. En misschien zegt hij God, ik heb zwangerschappen weggehaald. Ik zeg tot u. Maar bij Hanna's leven was het was daar. Ik zeg tot u tot als je hart zult geven tot God, dan zal het kwaad ons verlaten. En dat u zult terugkeren aan de Heer die u heeft gekozen. Dan zal de aangewezen tijd komen. Je zult geen huwelijk ontbreken. Dan zal u er niets ontbreken. Armoede zal niet uw deel zijn. Ziekte zal ophouden. Dood zal stoppen in uw leven. Want uw aangewezen tijd is hier. C'est le temps marqué. Het is de aangewezen tijd. De tijd van God. Jésus-Christ l'époux. Hij is de man van het huwelijk. Geliefden, we gaan door in de aangewezen tijd. Als we in Genesis 18 vers 1 kunnen lezen. Hoe moeten wij zijn om het aangewezen moment te beleven? L'Éternel lui apparut au chêne de Mamré, tandis qu'il était assis à l'entrée de sa tente pendant la chaleur du jour. Amen. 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 En de Heer verscheen. Toen hij zat. En de Heer verscheen. Je bent niet zomaar gekomen. Je bent niet gekomen om de Heer te ontmoeten. Ga niet terug op dezelfde manier als want die aangewezen tijd niet leeft, zult u ook beleven. Want hij zat in de tent. En die zit ook in de tent. En het aangewezen tijd zal geschieden. Op de vijfde maand weer of niet. De aangewezen tijd zal beleven in uw leven. Want God heeft u niet zo aangewezen. Want het is de tijd van God. Amen. Amen. Maman Daniel, continue. Continue, 18, continue. Il leva les yeux et regarda. 3 hommes étaient debout près de lui. Quand il les vit, il courut à leur rencontre depuis l'entrée de sa tente, se prosterna en terre et dit: Seigneur, si je peux obtenir cette faveur de ta part, ne passe pas, je te prie, loin de ton serviteur. Amen. Amen. Gloria. Dus ze had de Heer gezien, geliefde. Er waren 3 engelen. Maar Abraham wist, want hij had een visie. Ze had een visie. Om uw aangewezen tijd te beleven, moet u een visie hebben. Je moet weten naar wie je toe komt. Want hij knielde voor de Heer. Voor u knielt u. Hij had een visie. Hij had een geloof. Geliefde, je moet net als Abraham zijn. Iemand die geen visie heeft. Je zult in de verkeerde mensen tegenkomen. Je zult knielen voor de duivel. Je zult in plaats van God, omdat hij de visie had, zei: dit is de Heer. Want hij is mij komen bezoeken. En hij boog ervoor. Buig niet voor iedereen. Want ze zullen alleen voor de Heer buigen. Want hij had die visie. Vraag de Heer om uw zicht te openen. Om te kunnen zien voor wie u kunt buigen. Om te weten met wie u kunt spreken. Abraham had een visie. Hij had ook geloof.
Ce qu'on a la vision, ce qu'on a la foi, t'es bien aimé. Als je een visie heeft zonder geloof, Pour le moment, c'est qu'il omdat je geloof had, zei deze mensen zijn niet zomaar mensen, dit is de Heer. Hij is niet zomaar voorbij gaan. Geliefde, ik zeg tegen u, als je ware dienst van God ziet, waarvan u weet dat hij waarlijk de Heer in zich heeft, laat hem er niet voorbij gaan. Als je hem voorbij laat gaan, dan zal u zeker op de weg achterlaten. Je zult niet het aangewezen tijd herleven. Om te leven in de aangewezen tijd. Dat u weet hoe u dienstrecht van God eten kunt geven. U weet hoe u moet geven in het werk van de Heer. En dan zult u bij een aangewezen tijd leven. Abraham. Die wist waar hij moest rennen. Om het eten voor te bereiden. Voor Sarah. Zodat Sarah eten zou voorbereiden. Zodat de Heer kon eten. Geliefde, ik zeg tot u, het eten niet die wij zo zien, maar God wil het geestelijke eten. Hij wil het goddelijke in u zien. Wanneer het goddelijke in u zal zijn, dat wil zeggen op de aangewezen tijd. Op de aangewezen moment zal ik komen om u te zegenen. Abraham begreep het. Mama Daniel, je kunt verder lezen. Amen. Il prit encore de la crème et du lait avec le veau qu'avait apprêté. Il est mis devant eux. Non, pardon. 10 à 15, pardon. 10 à 15. Je lis au nom du Seigneur. L'un d'entre eux dit, assurément, je reviendrai vers toi l'année prochaine. Voici que Sarah, ta femme, aura un fils. Sarah écouta à l'entrée de la tente qui était derrière lui. Abraham et Sarah étaient vieux d'un âge avancé et Sarah n'était plus en état d'avoir des enfants. Amen. Amen. Geliefde, wat zegt hij? Op een aangewezen tijd. Dat Sarah zal een kind dragen. Ik vertel u, op de aangewezen tijd zal de Heer u zegenen. Op de aangewezen tijd zult u een papier ontvangen. Want God heeft beloofd en dat zal geven. Ik zet het vrij in de aangewezen tijd. Zijn die papieren op de aangewezen tijd dit jaar zullen ze hun papieren vasthouden in de naam van Jezus Christus. Op de aangewezen tijd. Op de aangewezen tijd. Zullen mensen een huwelijk ontvangen? Ook al hebben ze gezegd dat je nooit zal trouwen. En je ziet jezelf als Sarah. En ze kijkt. En ze denkt, ik ben oud. Maar ik zeg, ook al word je ouder. Op de aangewezen tijd. Zal God u een heer geven. Hij zal je een huwelijk geven. Zij het geen man hebben. Want op de aangewezen tijd. Want het is de aangewezen tijd van God. Hij zal het geven. Geliefde, ik zeg u. Kijk niet naar de tijd die je voorbij gaat zonder kinderen. Sarah keek naar zichzelf. En zei, ik ben oud geworden. En zei, niemand komt naast mij. Maar op de aangewezen tijd moest Abraham Sarah zoeken om tot Isaac geboren te worden. En ik bid in de aangewezen tijd dat dit kind in uw buik zal komen. Ongeacht de leeftijd dat hij heeft, u zult een kind baren. En Isaac zal geboren worden. Amen. Amen. Op de aangewezen tijd, geliefde, zal de Heer grote dingen doen. Geliefde, wees niet als Sarah. Ze lachte. Misschien lacht u over uw leven. Maar ook al lacht u, de Heer kijkt niet naar uw lachen. Want hij kijkt naar uw hart. Als je hart hebt gegeven aan de Heer, dan zal het op de aangewezen tijd zal het geschieden in uw leven. Ga verder in het aangewezen moment. Zodat het aangewezen moment zal geschieden in uw leven. Er zijn fases. Dus u gaat ook door lijden heen. Maar na het lijden komt u op uw aangewezen tijd.
Abraham hadden ze beloofd akobota Isaac. dat hij Isaac zou Bien-aimé krijgen. alekaki na temps marqué. En hij ging door de aangewezen Eza tijd. lokola nga mpe naleki na ba temps marqué. Het is dus dat, zoals ik, dat ik door de aangewezen tijd ben gegaan. Bien-aimé. Ik weet dat in deze organisatie, ba temps marqué ezalaki dat er makasi. momenten waren die aangewezen waren. Er was veel Docteur strijd. Richard akoloba na nga ke nayebisa ye vérité awa ke John mibomi au temps marqué nga Dr. Richard nazoprépare. kan tegen mij vertellen dat iemand nazwaka zich bahotel heeft wana gedood. bakosali na nzambe. Ik huur altijd een hotel voor dienstknechten van God. bahotel wana. Ik huur Mais au altijd temps marqué Maar op de aangewezen tijd, hotel wana dat ik een hotel amibomi neem, na heeft hij ye. zelfmoord gepleegd. Amibomi na ye. Hij heeft zelfmoord gepleegd. Au temps marqué. Op de aangewezen Même la tijd. servante de nga koma te au temps marqué. Zelfs de dienstknecht van God was bijna niet. tobundi ndenge ota marke eza makambo so elekaka. Er zijn dingen die nog bijna langs gaan. Maar zolang je weet dat je met God bent, als je niet door dingen heen gaat, dan ben je niet met God. Want als je met God bent, dan zul je door die tijd heen gaan zoals Abraham er doorheen ging. ota marke bakotikela ome michel te. Op de aangewezen tijd zullen ze jou niet eens naar altaar kijken. Zelfs in de gemeente waar je zit, zullen ze jou niet naar altaar kijken. Want het is nog jouw tijd. Want het is hij die niet wil. Maar het is jouw tijd, je gaat door je tijd heen. Het is de tijd waar je doorheen gaat. Hij is jou de ware dienstknecht van God aan het maken. Hij maakt jou zijn kind. Amen. Oui. Eza ye te? Hij doet het niet. Eza bazofaçonne. Maar God is jou aan het vormen. Asalaki David. Zoals hij met David had gedaan. Awendre bazongisi ye nanu. Hij had hem ingezalfd, maar had hem nog even teruggezet. Akomaki mbala moko roi te. Hij was niet meteen koning geworden. Ota marke fo vivre ndenge wana. In die aangewezen tijd moet je zo leven. L'homme sera mon cœur. Zodat de Heer kan zeggen, de man naar mijn hart. Le temps marqué de De Dieu. aangewezen tijd van God. Bien-aimé, le temps marqué n'est pas facile. Geliefde, de aangewezen tijd is niet makkelijk. Mais pour vivre yango, Maar om het te beleven, il faut tambola na santé. dan moet je in de heiligheid wandelen. Na temps marqué. In de aangewezen Pour tijd. vivre yango. Om dat te leven, Pesa motema na mobimba dan moet ndambo je te. je hele hart aan God geven, niet een deel. Baseka bafinga bachola. Ze mogen lachen, Yeba kale uitstellen. kala mutu moka benga yo. Alles goed. Baseka bachola. Maar weet dat er iemand is die je roepen. Of je nou uitlachen, weet dat iemand gestorven voor jou. Of je nou uitlachen of over jou spreken. Weet dat iemand heeft gezegd, alles is volbracht. Als ze nou lachen, weet dat iemand iets heeft, een werk heeft gedaan aan het kruis. Si vraiment abenga yo. Als hij jou echt heeft Temps marqué geroepen, ko telema. op een aangewezen tijd zult hij opstaan. Heb geen haast. Rij niet snel. Laat jezelf niet eens zien. Want op de aangewezen tijd zal God zijn heerlijkheid niet laten zien. C'est le temps marqué. Nazo vivre yango bomona ngate. Ziet u niet aan het leven? Le temps marqué. Aangewezen tijd. Asa mona ngate. Mijn leeftijd is niet precies. Ik ben nog steeds jong. Dit is de aangewezen tijd. Amen. Oh. Ozomona ngote. Want het is mijn tijd. Adela misema temps marqué. Niet zomaar in de tijd, maar op de aangewezen tijd. Mais j'étais dans le temps. Ik was in een moment. Ik liep ook niet te haast. Want ik was gewoon achter. Zelfs de visionair weet dat ik achter sta. Dr. Richard weet dat ik achter sta. Weet Pastor Charlene dat ik achter hem sta. Pastor Jerry, ik sta achter hem. Ik sta achter de manifestatie. Papa Rams, ik sta achter hem. Papa Jonet, ik sta achter hem. Al deze mensen, ik sta achter hem. En die zullen altijd mijn vaders blijven. Wat is tijd over naar jou? Ik zal een persoon zijn die ik ben. Ik zal niet veranderen vanwege de aangewezen tijd. C'est le temps marqué. Amen. Het is de aangewezen tijd. Temps marqué comme ça pour organiser. Een aangewezen tijd kan niemand niet hoogmoedig maken. Temps marqué tiens. Met aangewezen tijd zal je nederig maken. Met discussies met de dienstknecht. Waarom moet ik correct zijn? Het is niet mijn God. Op mijn aangewezen tijd moet ik mezelf naar beneden zetten. Ik moet me nog meer naar beneden zetten. Ik moet nog meer naar beneden gaan. Als het zo was, moet ik nog meer naar beneden. Op de aangewezen tijd moet ik naar beneden gaan. Op de aangewezen tijd moet ik naar beneden gaan. Op de aangewezen tijd moet ik naar beneden gaan.
son micro. Amen. Poto mwana retard te. Denk na pesa kara moya suka. Een klein deel Pona nog ebike delen. autant marqué. Want op de aangewezen tijd Marie va visiter qui. is Maria bezocht en Jezus werd geboren. Autant marqué. Op de aangewezen tijd Jean-Baptiste autant is Johannes de Doper geboren. Op de aangewezen tijd Isaac autant is Isaac geboren. En jouw Isaac zal ook geboren worden. Voor jou ook. God zal jou komen ontmoeten. Op de aangewezen tijd zul je jouw bezoeken ontvangen. Het zal niet zomaar voorbij gaan. Want als God een thema heeft gegeven, dan moet het volbrengen. Want hij is niet iemand die niet. Op de aangewezen tijd. Op de aangewezen tijd. God die kinderen tellen. Bien-aimé, Geliefde. ça c'est mon temps marqué. Dit is mijn Mon temps aangewezen marqué. tijd. Assez interprété là. Mon temps marqué. Assez interprété là. C'est mon temps marqué. Maar hoe zou maar zijn dat ik De dingen die God voor mij doet, dat is mij erboven. Mon temps marqué. Op de aangewezen tijd. Parce que diable on le baki hein. Want de duivel heeft gezegd, dat heeft jullie van leven. Maar op de aangewezen tijd. Amen. C'est le temps marqué. Het is de aangewezen tijd van God. Le temps marqué, on termine ça mi bana no basena. Op de aangewezen tijd zal hij zorgen dat je kinderen dienstknechten van de Heer zullen zijn. Mais ko wela te. Maar wees niet gehaast. Wees en wacht op je tijd. Ko ima te. Dus, bespot het Ça c'est niet. une vérité hein. Ik zeg u de waarheid. Na passer l'église na benga peda. Passer titi. En ik ben een Yo pastor. mzo pa kusa sala ko ke no kite. Pastor Titi, u Ah, zult na pena bebe ke bana baza schoonmaken. mikolo. Na ndimaka. En ik zeg altijd ja. Mais so moni na za ya na ye. Maar als u kijkt, ben ik haar op zijn oudere zus. Mais na molimo za papa. Maar in de geest is hij mijn vader. Na tinda kanga. Maar hij stuurt mij dingen. Dokter ayebi. En dokter Michel weet het. Dokter ayebi te bana so ka toilette. Ik ga alle toiletten schoonmaken. Mais na zaki pasteur. Maar ik was nog steeds pas Na dienstknecht. za consacré 16 ans passé. Ik ben 16 jaar geleden Mais ingeschreven. makambo na tala kanga ite. Maar die dingen, daar kijk ik niet naar. Van mij doet het altijd niet toe. Want ik wacht op de tijd. Dat Jezus zal zeggen, dit is jouw tijd. En predikt het evangelie. J'attendais mon temps. Ik heb op mijn tijd gewacht. Le temps de Dieu. De tijd van God. Na tango nzambe confusion ezalaka te. In de tijd van God is er geen Bato bakomona ke confusie. eza matango ya nzambe. Maar mensen zullen zien dat het de tijd van God is. Kozanga bana te. Dat je misschien Kozanga niet libala het gaat niet om dat je geen kinderen Kozanga hebt. mbongo te. Of geen man, of geen geld. Kozanga nzambe kosala vi na yo te. Maar dat is het vuur degene wat zorgt dat de tijd van God niet in je leven zal zijn. Want als God het zegt, zal het geschieden in je leven. Het zal geschieden dat wat God heeft gezegd. Op de aangewezen tijd. Amen. Amen. tosukisaka na nino na Ezekiel 26 totangoka Ezekiel 26 26 po yango etikala na biso totangoka loka Ezekiel 26, dan gaan we lezen als dat. Amen. Totangoka na Ezekiel 26 Ézéchiel, chapitre 26. Ezekiel 26. Chapitre 26, le verset 26 à 28. Ok. Nous lisons le chapitre au nom de Jésus. Amen. Ezekiel 26. La 11e année, le premier jour du mois, la parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. Fils de l'homme, parce que Tyr a dit à Jérusalem, ah, elle est brisée, la porte de peuple, on se tourne vers moi, je me remplirai, elle est déserte. À cause de cela, ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Voici, j'en veux à toi, Tyr. Je ferai monter contre toi des nations nombreuses, comme la mer fait monter ses flots. Elles détruiront le mur de Tyr, elles abattront ses tours, et j'en raclerai la poussière. Je ferai d'elle un rocher nu. Elle sera dans la mer un lieu où l'on étendra le filet. Car j'ai parlé,
dit le Seigneur l'Éternel. Amen. Amen. C'est la parole de l'Éternel. Het is de woord van de Heer. Wat ook papa Bruno, We gaan vragen of to papa papa Bruno. Bruno pour Aleka, avec la mission d'ancien momoko avant de côté la prière. Et Bruder Soba avant ma bateau la prière. Amen. Wanneer wij gaan zien Et je crois que tant que Romona, dat we onze aangewezen tijd, tant oyo esengeli tozala nango, dat we dat zullen gaan beleven. tokovivre yango. Dan staat er, nu zal het gaan uitspruiten. Parce que sikoyo ekobota mbuma. Dus we moeten het eerst zien in de geest. Donc esengeli tomona yango nanu na molimo. Zie je veranderd leven in de geest. Mona vie oyo echange na Dat wat je molimo. zult zien, Parce que oyo yo okomona, dat is wat het zal gaan worden. yango nde eloko oyo Als je ekokoma. jezelf steeds beneden ziet, Soki ozomimona kaka na en se, je ziet jezelf steeds als een zondaar, soki ozokontinue komimona neti un en je pécheur, ziet jezelf niet als een kind van God, ozokomimona lokola mwana na nzambe dan te, zal het niet gaan uitspruiten. ekobota mpe mbuma te. Halleluja. Dus we moeten het gaan zien. Halleluja. sengeli biso tomona, Zie je aangewezen tijd. mona deja temps yango, Zie dat je aangewezen tijd hier is. mona deja ke temps na yo Dus je hebt het ekoki. gezien. Donc omoni 10 jaar is er overheen geweest. 10 ans déjà est passé, 15 jaar is er overheen geweest. 15 ans eleki, Maar nu zal het gaan uitspruiten. mais sikoyo nde ekobota Want de mbuma. Heer zegt ja. Sikoyo olobi oui, Ik zal een weg maken in de woestijn. alobi oui nakosala nzela na kati ya désert. Tuurlijk, je bent door de woestijn gegaan. Oui bien sûr olekaki na Alles om je désert, heen is kapot. nyonso oyo ezali Maar hij maakt koentoure jou yo een ebebi, kleine pad om doorheen te gaan. mais ye azali kosalela yo nzela oyo yo okoki koleka, Dat is die weg die je gaat bewandelen. mpe nzela wana ozali komona nde yango nzela En wana die yo weg is de weg van de okotambola. Heer. Nzela wana nde eza nzela ya Ik nzambe. ben opgevoed in de weg van de Heer. Ngai oyo nakoli na kati ya Ik liloba, ben gegroeid in de gemeente bij Pastor Richard. nakola na eglize epa paster Ik heb Richard, hier mijn ooms in de gemeentes. naza na banoko na ngai baza basali na Ik heb hier mijn nzambe, moeder die vandaag hier heeft gestaan. naza mama na ngai aza servante, Maar ik zag voor mezelf een andere weg. mais ngai nazolanda oyo ya bango te, nazolanda oyo ya ngai oyo nzambe abongisa Want mpo in na mijn ngai, woestijn parce que ezali nde désert na ngai. heeft God een pad gemaakt voor mij. mpe na kati ya désert wana nzambe atrace chemin na Het is nu ngai, jouw tijd dat je gaat zien mpe ekomi ntongo yo omona dat het zal gaan uitspruiten. ke ezobota Want mbuma, hij zegt, hij zal rivieren maken in de wildernis. mpo ye alobi ke akotia mai na kati ya désert esika Want in de ekauka, wildernis, de rivieren betekent overvloed. parce que mai wana ezali kolakisa abondance en Dus abondance. laat ons tijd nemen te bidden. Donc tokota na dimension ya En prière, laten we de Heer vragen om ons te leiden. mpe tosenga nzambe adirige biso ke tokoma kapable ya komona Aangewezen tijd zullen gaan leven. mpe toyeba kosola Halleluja. ntongo Begin te bidden in yango. de naam van Jezus Christus. tobondeli na kombo na yesu. Halleluja. Vader God. Deze tijd waarin wij wandelen, Vader God. Daar waar de wereld nu is, Vader God. Roep wij u aan, Vader God. Dat wij mogen zien, Vader, dat wat u in ons leven gaat doen, Vader God. Dat wij mogen ervaren als onze Heer en Meester. Papa na makamwe lekela panga makamwe kinga maye na bele la kayo na bele la papa yote zambe likolo yosa zambe likolo na nyoso Zie het. Halleluja. Adem nog een keer aan. Hij wil niet de plaats, maar heel veel. Halleluja. Ik wil dat jullie het waardig gaan zien. Halleluja. Zoals Pastor Floor had gezegd. lolenge paster claude auti oloba, David had een harnas. david azalaki na bibuku, Ze gaven hem de harnas om te vechten. bapesaki yango mpo abunda akende na Het was te komba, zwaar op zijn lijf. mais ezalaki tellement kilo En hij deed het af. mpe
Waarom deed hij het af? Hij zei, deze dingen heb ik niet beproefd. Wanneer ik zeg dat je moet gaan bidden, hij had het niet beproefd, hij had het niet getest. Had hij zwaard in die hand, had hij niet getest. Maar wat hij wel had getest, dat is God. Wat hij had beproefd was God. Zo heb ik God beproefd in mijn leven. En ik weet wanneer ik ga bidden en mijn leven aan God geef. Et puis ayebi que ceux qui sont priés Nzambe apesaka. Pe alobaki dus David deed de harnas af. Donc David a longola hij ging naar de rivier. Pe akendaki na rivière. En hij pakte zijn stenen. Azwaki mabanga in zijn zak. Hij pakte een steen in de zak. Azwi mabanga na hij had die steen beproefd. Pourquoi? Parce qu'à chaque jaar on épreuve. Hoe had hij die steen beproefd? À chaque jaar on épreuve nengeni. Hij had een leeuw gedood. Parce que abomaki des gens cause. Hij had een beer gedood. Abomaki des gens. Dus toen hij een zwaard in de handen had, zei ik heb het niet beproefd. Dus wanneer ik je zeg dat je moet gaan bidden en je hart en het zien, is omdat ik het heb beproefd. Halleluja. Dus laten we in gebed gaan en de Heer vragen dat we mogen ontvangen ons aangewezen tijd. Halleluja. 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 Neem tijd om te bidden in tongen. Neem tijd om te bidden in tongen. Keko rabayando segere beyanda. Gato rebeyando segere. Halleluja, Vader, wat ik ben u dankbaar, Vader God. Dankbaar, Vader, dat u hebt beproefd, Vader God. Dankbaar dat u hebt beproefd, Vader God. U bent groot, u bent machtig, Vader God. Ik prijs jou achter de naam, Vader. U bent groot, Vader God. Keko rabayando segere. Ola masona kolika tinayo tikana netola yo ekumama makambwele kela panga papa yo kabaka kona kuyana yo mama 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 achado, meu Senhor. Tu sofreste lá na cruz pelos meus pecados, meu Senhor. Je t'ai perdu, tu m'as retrouvé, tu m'as retrouvé, car tu m'aimes. Tu as souffert sur la croix pour me sauver, car tu m'aimes. Tu es crucifié pour mes péchés.
te glorifier, car tu m'aimes. Moi je chanterai toute ma vie pour te glorifier, car tu m'aimes. Gloria, Alléluia, Alléluia, mon Seigneur Jésus. Gloria, Alléluia, Alléluia, tu m'aimes. Gloria, Alléluia, Alléluia, mon Seigneur Jésus. Cantaré para sempre, pela tua glória.